Hallo. Hoi. Wij zijn Anton en Fonny. Ja. En Fonny en Anton. wij mogen graag even wat vertellen, want ik zag van iemand even super mooi spelen. Ja. En een hele mooie stripverhalen rock. Ja, want wij zijn de Bernlef band en we gaan doen dus debuut. Ja, dus en natuurlijk alles in het Fries. Uiteraard. Heel Ik wichtig. ga nou even doen met boord de Wild Roll, maar hoe heet het nou Fonny? Wild van nature. Ja, maar ze zitten. Ja, het werd hartstikke mooi jongens, dus als je met die zei, kom nog even Del. Kom even Del. Ik vind het En anders dan wij zijn nog hier, ben we boekt van Ahoy. Ja. Het voorprogramma van Guns N' Roses. Dus die hem kom ik nog het voorprogramma. Je hebt nog wel van huis. Kom goed. Hij stopt zeker net. Rot op met die camera.